Yes guys, welkom weer bij een gloednieuwe video. Nou, je ziet natuurlijk dat ik al super veel video's voor je heb gemaakt. Super veel challenges, super veel uitlegvideo's over product research, over Facebook ads, etc. Maar ik heb nog weinig dingen zelf laten zien. Dus wat ik heb bedacht, ik ga de komende 7 dagen een challenge doen. Ik ga 7 producten testen en ik ga jou laten zien precies hoe ik dit doe, precies hoe mijn studenten dit doen, welke resultaten ik hiermee haal in 7 dagen tijd. En hoe jij je eerste sales kan behalen in 7 dagen tijd met Shopify dropshipping. Nou, ik heb dus deze website gemaakt. Hij heet belavio.nl. En je kan hem ook gewoon opzoeken. Het kan zijn, als deze nu online komt, dat hij niet meer online is. Maar ik ga hem zo even voor je laten zien. Dan heb je daar ook gelijk een beter beeld bij. Oké, nou, er zijn een aantal dingen die belangrijk zijn. Ik heb één app ingeschakeld die ik altijd gebruik. Dus of Vitals of Vodane. Dit keer heb ik gekozen voor Vodane. Je hebt een 2 weken gratis proefperiode. En daar heb ik een aantal dingen in toegevoegd voor het thema. Card Reserve Timer. En dat is eigenlijk, als ik naar de winkelwagen ga. Ja, deze producten zijn bijna uitverkocht. Bestelling is gereserveerd voor de komende 9,5 minuten. Oké, super. Dan gaan we content protectie. Is gewoon puur dat niemand jouw store kan kopiëren gemakkelijk. Dus niet kan copy-pasten. Product reviews. Het zijn gewoon de reviews voor het product. Hij laat ze hier nu even niet zien. Mochten ze er nu niet bij staan, dan ga ik straks even checken dat ze er wel bij staan. Maar dat is mijn fout. Die komen er in ieder geval bij. Sticky Add to Cart is ook ingeschakeld. En dat is als het goed is als je hier naar beneden scrolt. Ja, zie je hier de Sticky Add to Cart staan. Het is niet belangrijk welke currency er staat, want ik ben momenteel in Bali, dus het zal gewoon Europese currency zijn. Het is store voor Nederland en België. Volume discount. En dit is het eerste product dat we gaan testen. Dus een projectieketting, I love you in 100 talen. Nou, zie je hier een winkelmandje, prijs, etc. 4 varianten. Mensen kunnen er 2, 3 of 4 kopen zelfs voor korting. Met omschrijvingen bij, etc. Dan hebben we nog card count favicon. Dus hierboven zie je dat één dingetje in de winkelwagen is. En active browse messages. Mis deze geweldige deal niet. Dus dat is gewoon een message van hey, bovenaan je scherm. En de sticky add to cart, die hebben we ook net gecheckt. Oké, en dit is de site. Blavio.nl. Ga even simpel doorheen. Helemaal niet zo moeilijk, guys. Gewoon simpele producten toegevoegd. Een paar categorieën aangemaakt. Gratis foto's gebruikt. Een e-mail opt-in. Wat pagina's, gewoon wat simpele pagina's. Wat payment icons onderin nog voor extra trust. En that's it. Het hoeft helemaal niet zo moeilijk te zijn. Gratis verzending vanaf €50. Dus ja, dat is ook belangrijk dat mensen dan 2 producten gaan kopen. Dat is dat is in ieder geval de bedoeling bij dit product. Projectieketting, I love you in 100 talen. 4 van die varianten, maar het is de bedoeling dat ze er dus 2 gaan kopen. In de hoop dat ze dan, of zelfs 3, dat ze dan in ieder geval ja, die gratis verzending dus kunnen claimen. Dan is dat het gedeelte voor de website. En dan gaan we nu naar Facebook Ads. En dit is dag 1. En ik zal deze video ja, in ieder geval nog 6 keer opnemen. Of in ieder geval verspreiden over 6 dagen. Dus dit is video 1 van 7. Of in ieder geval, het wordt 1 video, maar dit is dag 1. De ads gaan live om 12 uur 's nachts, Nederlands tijd. Het is momenteel 6:30 Indonesische tijd. Het is 10:30 Nederland. Ja, klopt dat? Ja, 10:30 Nederland. Dus ongeveer over 12 uur gaan de ads live. Ik ga je zo meteen de ads laten zien en dan ja, ga ik je ook gewoon laten zien wat voor resultaten we met dit product hebben behaald. Oké, nou, je ziet in ieder geval dat ik campagne heb gemaakt. De I Love You Ketting 7 dagen challenge heb ik gewoon genoemd. En dit is dag 1 voor het eerste product. En ik heb gewoon één specifieke interesse genomen. Geen interesse mannen en vrouwen, omdat ja, een man kan dit ook voor zijn vrouw kopen of voor andere mensen. Dus dat is ook zeker wel belangrijk. Nou, de pixels toegevoegd, op aankoop gezet. Allemaal geen moeilijke dingen. Nou, €50 budget. En verwacht 3 aankopen. Het zou mooi zijn. En die staan op 5 april 000. Het is nu 4 april, zoals je hier bovenin ziet. Oké, nou, locatie is België, Vlaams gewest. Dus Nederlands sprekende deel en Nederland. Voor de rest geen verschillende dingen gedaan qua leeftijd. Gewoon opengelaten, want Facebook wil ook gewoon ja, het beste voor jou, beste resultaten. Nou, daar hebben we dus een Facebookpagina, die heet Bellavio. Het
Het zijn ook allemaal geen moeilijke dingen tegenwoordig om gewoon Shopify Dropshipping Store te runnen. Dus ja, mocht je dit soort basic dingen echt niet weten, kijk zeker even voor de rest op mijn kanaal. Oké, nou, daar heb je video dus. Ik zal even de adcopy met je doornemen. Ontdek de wereld van eindeloze liefde. Laat liefde niet beperkt blijven tot alleen woorden. Laat zien met 100 talen uit onze prachtige wereld. Allemaal ChatGPT, guys. Aanrader. Beperkte voorraad beschikbaar, wat scarcity. Een paar voordelen. En ik eindig nog met de shop nu. En deze blavio.nl/ilove you is de productpage. De kop is dan ontdek de wereld van eindeloze liefde. De beschrijving is gratis verzending alleen vandaag. De aanzet tot actie is shoppen. Nou, dit is het voorbeeld van de URL. Klik er nog even op. Yes. En that's it. Dat is eigenlijk de eerste advertentie. Ik zal je nog even de video laten zien. Even kijken of I love you in 100 languages necklace. I love you in 100 languages. Dat is dus de eerste video. Ik heb hier nog een video en het is 50 euro budget, dus ongeveer 25 zal naar dit product gaan, of 25 zo. Dus dat zien we morgen. Dan heb ik deze video nog. Allebei de video's gewoon via TikTok gevonden, dus helemaal niet zo moeilijk tegenwoordig om goede creatives te vinden. Oké, that's it. Dat zijn de twee video's. Die gaan morgen live. Ik zal je dagelijkse updates geven. Morgen het nieuwe product klaar laten zetten. En dan ja, gaan we nu over naar het beeld van morgen, guys.